Hey! Ik ben Martijn. Ik ben Tim. En ik ben Tess. En wij zijn... Wij zijn dit weekend 4 dagen in Den Haag en Scheveningen op een concertreis en wij gaan jullie meenemen met wat we allemaal gaan doen. Let's go. Die Martijn is af. Ja, jongen. We zijn in Den Haag. Hallo beste kijkers, beste kijkers, wat leuk dat jullie kijken. We komen net uit de trein en we zijn hier in Hostel in de jeugdherberg. En we hebben net even wat dingen gehaald in de supermarkt en we gaan zo gezamenlijk eten. En na het eten gaan we naar de supermarkt. Alweer? En dadelijk mogen jullie een kijkje nemen. Nee hoor. Nou, we staan hier voor een hele mooie kamer, 315. Dan gaan we eens even kijken of er iemand binnen is. Hi, Er is iemand binnen! kom binnen. En hoe heet jij dan? Ik ben Tess. Oh, leuk. Mogen we die kamer zien? Ja, zeker. Kom erin, kom erin. Het is niet echt veel ruimte of zo, dus ja. Nou, en nu moeten jullie raden. Zitten hier op jongens? Nee. Nee. Shit, je staat niet in beeld. Oh, Dit moet je echt Nee. opnieuw zeggen. nu moeten jullie raden. Zitten hier op jongens? Als we hier gaan kijken. Dit is optie A, optie B en optie C. Zitten hier jongens in de kamer? Zitten er jongens? Oké. Leuk. En hebben jullie ook een kast hier? Nee. Nee, We dat hebben vind gehoord ik... dat anderen wel een kast hebben, maar dat geluk hebben wij niet. Nee. Zelfs hier worden er onderscheid gemaakt. Kan echt Ja. niet. Nee. Nee. Misschien is te veel hier gaan. Nee. Eruit. Hebben jullie er zin in? Heb jij er zin in? Ja. Het is vandaag vrijdag. We hebben vanochtend met z'n allen ontbeten en we zijn nu gearriveerd op de eerste concertlocatie. Dat is hier in het Zuiderpark in Den Haag.
Daarachter ligt een restaurantje en daar gaan we het concert houden. En vanavond gaan we nog een spellenactiviteit doen. Dat is iets wat Yvonne heeft bedacht, maar niemand weet nog verder wat we gaan doen. Dus dat zien jullie straks. Wauw. Joh, ik kan hier superveel mee. Kijk, nu gaat hij steeds op iedereen focussen. En kijk, dit is dus echt als je... En nu wordt de achtergrond onscherp. Ja, de achtergrond is al dit iets. Kijk, en nu gaat er op Martijn. Dus, Ja, dat is ziek eigenlijk. kijk, dat is zo best vet. Ja, kunnen we? Oh, sorry, wacht, nee, opnieuw. Even opnieuw. Dit is wel heel oké. Ja? Dit kent je prima. S'avonds speelden we Yvonne's spel. Een fotospeurtocht. Het orkest werd in groepjes verdeeld en Yvonne had een hele lijst met allerlei dingen gemaakt die we met ons groepje in Hartje Den Haag moesten gaan zoeken. Hadden we iets gevonden, moesten we een foto ervan sturen. Hier heb je de lijst. Nou, we zijn op zoek naar foto's en we hebben er echt al veel gedaan, maar er is een extra opdracht bij gekomen. Want we moeten dus een onbekend persoon vinden die wel een snor heeft, maar geen baard. Dus dat zijn we nu aan het zoeken. Meer dan 100 foto's werden gemaakt. Sommige waren heel goed en meteen te herkennen. En andere... Tja, iets minder goed te herkennen.
I would find my way back home, where magnolia grows, where magnolia grows. Ja, dat dacht ik ook, maar dat klopt niet via dit. Why I do what I do, where I roll, try to fill that empty space inside. I can't let it go. Breathing with me in my dreams, as we sail the seven seas. I will try to find my way. You're always there tomorrow. You're always there tomorrow. Here we go on this roller coaster life we know, with those crazy eyes and real deep lows. I really don't know why. And I will go to the farthest place on earth I know. I can travel all the roads you see, 'cause I know you're there with me. Hallo dames en heren, welkom bij dag 3 in Den Haag. Nou, vandaag niet Den Haag, we zijn vandaag op het strand bij Scheveningen. We hebben vanochtend ontbijt gehad, lekker boterhammetje, lekker broodje. We zijn nu op het strand, we gaan dadelijk een concert houden, ons tweede concert. Na dat concert gaan we lekker eten en dan gaan we lekker bowlen.
Wat zou je dan doen? Wonen natuurlijk.
zijn weer thuis. Yay! En het is allemaal goed gegaan. En hartstikke bedankt voor het kijken. En zoals we alleen maar zeggen, hoi! Oh, Den Haag, mooie stad achter de Danny. De schilderswerk, de lange poten en het plan. Oh, Den Haag, ik zal met niemand willen rally. Meteen gaan hully, als ik geen Hagenees zou zijn. Meteen gaan hully, als ik geen Hagenees zou zijn. Meteen gaan hully, als ik geen Hagenees zou zijn.